Franz vertelt dat zijn ouderen die wonen op een farm buiten de stad. En een dag fährt doorheen en besiegt zijn ouderen door. De dag jet tegen en hij fährt naar huis. Aber op weg naar huis is een dal blad, een dal water, schleicht er weg en hij blijft sterken. Hij komt er niet durch. Hij proeft haan en tree en komt bloß nicht wieder. Kein Mensch fährt vorbei. Nun eine gewisse Zeit op eens komt en fertig. En hij weet dat hij steken gebleven en fehlt hulp. En wenn sie dichtbij is, dan zit er op zijn voeder. En hij weet nachdalen. En hij is exact zijn voeder wat komt en helpt hem. Aber zijn voeder met een grote geschwindigheid jaagt durch dat blad durch, bloos voorbij, kijkt bloos naar voren en fährt weg. Hij steht en weet, aber zijn voeder fährt bloos. En hij kan het niet geloven, wo zijn ene voeder hem niet helpen wordt. Dat vergeet een gewisse tijd en hij zit van de andere weg komt en trekt dat tree. En wenn sie dichtbij is, zit er op zijn voeder. Die komt en die helpt hem eruit. Die slaapt hem met een blad eruit. En wenn alles fertig is, zegt hij zijn voeder, wil kust die me eerst niet helpen, die kiks niet mal, die fuscht bloos. En de voeder zegt, ik zeg dat, wanneer ik door stilhoud, blijf ik ook sterken. Zijn ik ook in trouble. Ik voer, hol den tractor en kom die helpen. Ik zeg die, ik wist dat du in trouble wirst, maar wie dat niet gedaan. Ik zijn die komen die hier te helpen. Psalm 46, vers 2 zegt, Gott is een goede hulp en een grote nood. Gott is onze toevlucht, wo we gaan aanrangen, nur hulp, wanneer ons hulp fehlt. Wofür beten wir Gott? Und das falls sich nichts passiert. Das falls sich Gott ist das Kranken down, dass wir sind stärken geblieben, uns vorgejagt nicht in Rahmen uns, und er weiß, dass wir im Trouble sind, aber anders sind down, er jagt bloß vorbei. Weißt ihr, das ist nicht so. Gott hat versprochen zu halten und er kommt. War noch nicht in dem Moment, wann ich glaube, der soll, war noch nicht so, als ich glaube, der soll, aber er kommt. Weil wir glauben, weil wir vertrauen auf Gott, dat hij komt en hij helpt. Waar nog niet krijgt, zo en daarom ik dacht dat hij wordt. Maar waar we geloven heel, waar we God vertrouwen, wenn hij helpt. Hij is een voeder en ons dat niet gedaan, wanneer we in trouble zijn. Hij helpt, wanneer we ons part doen. God is één.